Het Solarkampement is Delstrutsen in Haas. En wilst het ene team die het had om de talships te beschermen, is het andere team alweer druk aan het klussen. Hoe gaat ie met de boot? Goed, hè. We gaan nog iets testen. Oh, sorry. Was er iets stuk? Nee, maar ja, we hebben eigenlijk niet veel tijd gehad om te testen en dat zou nog getest moeten worden. Dat had je eigenlijk wat eerder moeten doen. Ja, maar we hebben niet veel tijd gehad. Ik denk dat we... hoe lang hebben we getest voordat we naar hier kwamen? 2 dagen of zo. Maar is het echt elke avond klussen aan die boot? Ja, voor de elektronische kant helaas wel. Mechanische kant gelukkig, minder. Maar wordt steeds beter. Tegen die tijd dat de Solar Race voorbij is, dan hebben jullie hem helemaal onder controle. Het liefst ervoor, maar dat is wel de bedoeling, ja. Ja. Wees welkom. Dit ziet er lekker Knus uit. Spartaans uit. Ja, valt wel mee hoor. Je ligt van de grond af, dus slaapzakje om en slapen. Maar ik vind het hier echt behoorlijk netjes. Ja, we zijn net opgezet, dus Hoe ziet het hier morgen vroeg uit? dat weet ik nog niet. Dat ligt eraan hoe laat ze vannacht terugkomen, dus kamperen op zijn best. Je steekt 's nachts een klein beetje uit. Ja, ja, dat klopt. Hij gaat, de tent gaat net niet dicht. Maar dat is geen probleem hoor. En deze is ook zo prominent. Is dit het internetcafé? Ja, niet helemaal. Bijna wel. Wat zijn jullie aan het doen? Laatste software fixes zijn we aan het doen voor de boot. Om alsnog proberen het maximale eraan te kunnen meten straks. Om volgend jaar nog weer nog beter te kunnen varen. Hi there. Hi there. I'm still waiting some parts from Germany. It will arrive tonight. So you have to fix it in the middle of the night. Yeah, of course. And race tomorrow, hopefully.